een druk alweer. Oh, wat druk. Iets snel. Op, hartje op. Op, hartje op. Maar papa en galop. Galop. Op, hartje. En galop. Moet je met plan aan dan. Leonie. Hey. Ik ben misselijk. Ja, shot. Maak me eigenlijk. Ja. Hey, lekker niet. Hey, op de film. Allemaal dit uit. Ja, nog een keer, ja.